tegen mij, wacht even. Hallo, wacht even. Ja, voilà, hier is nog een collega die erbij zou willen. Dan moet je uitstappen. Ja, ja. Gaat niet meer, maar ik heb toch alweer een, hè, Pascal? Ik moet er niet meer doen. Voor deze mannen, als je moet vertrekken op de handrem opstaat, dus de voet op de rem en op de knop van de handrem duwen en dan gaat hem los. Het zal een beetje vooruit komen. Dat is een automatische. Dus normaal is het direct. Van achter is koffer om mee te rijden als je schuift. Je voelt dat beter. Wat is dat? Onboardcamera. En dat is wel een groot verschil, hè, Pascal, dan deze. Als je instuurt gelijk met een andere, Zeg maar, kom het niet goed. Ja, je stuurt in gelijk met een andere, maar dat is veel te brutaal dan, hè. Dan is dat direct... Deze is veel plezanter, moet ik zeggen. Oké, dit is vertrokken. Dus de eerste toertje 35 per uur. Digitaal is iets schoon uit het. Ja, dat zijn we. Ik wil het met En je denkt, zal je maar eens even om dat stuur luren. de verschillen, hè. Je mag dat stuur snappen, maar... Goed, goed. Oké, een momentje, dan kan ik die key op terugzetten. Ik zeg, het is vooral als je eerst die een andere gedaan hebt. Ja. Nee, wel, Ja, die andere moet je een beetje forceren, hè. ja, maar hier niet zo. Ik ben al content dat ik niet alleen ben dat verscheurd. Ja, het is omdat je van die andere Oké, komt, hè. voilà, het is vertrokken. Voor de eerste doe je zo... Pak 40 Maar dit moet je echt en dan de eerste keer naar de volgende bakje Je moet gaan zoeken eigenlijk. dan doorschuiven, dan moet je wat bij hebben. En hier moet je, daar moet je assertief zijn en hier moet je behoudsgezind zijn. Ja, ben je daar, Renner? Ja, prima, prima. Dus ietsje vroeger op de gas gaan. Oké, 40 per uur. Als het verft, hè. Anders nog een beter dan 35, mag ook van mij. Vooral niet te veel aan het stuur lurken, draai maar gewoon in. Voilà. Ja, we zijn terug weer, hè. Dus niet de gas lossen. Dus goed je voet op de voetstel zetten, oké? Je voet blokkeren en snel reageren. Niet te voet aan de stuur snoepen. Dus dat je voelt dat hem gaat tegensturen, stabiele snelheid houden. Ja, dat is gemakkelijker gezegd gedaan. Ja, hè? Dat is het moment dat je voelt dat hem gaat en ietsje te laten ontsturen en dan lust je gas, maar dan wordt het nog erger. Oké, mannen, 45. Die ruiten gaan niet open. Niet mijn 3 schoon gecontroleerde slippers zijn zo makkelijk, hè. Ja, wat daar, Emma? Ja. Dus niet vergeten, vanaf dat je voelt dat hem rechtdoor gaat, gas lossen en waar remmen. Goed, vergeet te vinden. Prima. Oké, eentje naar 35. Gewoon lichter eens insturen. Hier naar 35, dat je een beetje het gewoon wordt, dus dat je het ingaat. Nee. Oké, kom eventjes naar hier, dan ik het tonen. Goed, kom eventjes naar hier. Nee, het is weg voordat je het hoort. Een klein beetje gas op de gas blijven.